Alles blijft maar doorgaan. Deadlines, afspraken, eventuele zorgen. Maar jij mocht ook op adem komen. Zelfzorg, dat is uzelf die toestemming geven. Toestemming geven om te pauzeren, om te kiezen voor rust. En ook als niemand dat merkt, gewoon jijzelf. Dus deze zomer moet jij ook gewoon kiezen wat u voedt, wat u energie geeft. En niet alleen deze zomer natuurlijk, dat is altijd. Dus wat kies jij? Wat is voor jou een vorm van zelfzorg? Deel het eens hieronder. Kom gratis mee verbinden tijdens de live Zoom-sessie van woensdag 30 juli. En dit rond rust en zelfzorg. Schrijf je nu in via de toegevoegde link. Voel je welkom!